Part 5. Ganz vandaag. Kapitel 15. Een Wundaschmocka Senn. Als een jonge persoon zag ik vele wunder in het kerk en in onze familie. Ik geloofde dat God wonderbare dingen doen kan. Mijn vader werd sogar als een jong van een krankheid geheild, waar hij meest dat leven neemt. Maar wie wat mij badet. De meeste van de wunder, wat ik gezien of van gehoord had, passeerde aan het kerk. Die wunder gingen naar je wasse regelen, wo dat zal geschaft worden en wo Heilige Geest arbeiden zal. Mijn ouderen waren niet zo, maar vele Christen waar ik kan, hadden al idee over wo Heilige Geest wordt of niet wordt schaffen. Dat schijnt zo, ze erwarten ook dat aangeloofden naar de kerk komen worden, voor de hulp wat hen zo nodig veelt. Liever, als dat ze God zijn kracht en leven dort buiten de wereld aanbrengen worden. Als ik Jezus zijn leven studeerde, zag ik dat het dat niet wo hij schaft. Jezus deed wunder dort buiten aan de wereld. Bij begrafenissen en heimen, op een boy, oder wo immer hij weer. Wanneer hij een leven anschiet, ging dat niet naar je wasse regelen no. Jeder leven weer verschieden. En dat passeert allemaal dat je weinig leven. Dat wordt niet je veelzwaar gemaakt, zoals veel van dat weer waar ik in kerkje gezien hadden oder op tv. En onderwijs, ik zag een grote onderscheid tussen waar Heilige Geest en Jezus en de apostelschap en waar de meeste Christen die ik kende dat probeerden nu te doen. Met de tijd zag ik de oorzaak waar we heen. Als de christenheid rond de wereld waar meer den Heilige Geest vond, zoals dat in Noord-Amerika am Anfang van de 1900 passiert, leerden mensen zich wij om te heren en maar om te schaffen. Einige van die wij veilen zich nu vreemd, maar zij deden dat best wat zij dan wisten. Maar wat veranderd schaft te met Heilige Geest omgaan, schaft en van de oudste generationen bloß niet. Vandaag zei we dat we kunnen einfach niet mensen in ihre dagelijkse levens bij de arbeid en de school of in ihre dorp bereiken, met de regelen en traditionen, wat onze vervoerders aan zijn gehandigd hebben. Die wij maken bloß niet zijn te onze vandaagse mensheid. Als een ambulancearbeider, veel ik dus onderscheid zei, ja klaar. Mij veel te weten, wo van Heilige Geest te horen. Wanneer ik bezig in waag en groeves vol woede en bloedram ging en zag dat er nog wo mensen waren, die een eigenlijk overleefd hadden. Ik moest op zo'n waag gaan en zijn leiding veilen en toetreden haar te zijn heilende kracht, wat het niet mogelijk zou laten dat ik niet meer fähig wie am hospital te schaffen. Ik kan mensen niet uit ihre voorstellen uitrieden, of de bij zich Geister aanschreien, dus würden ze mij bij mijn arbeid opzij. Ik zag nu een waag met Heilige Geest op te schaffen, wat ik in mijn dagelijkse leven gebruiken kan. Te die tijd kan ik dat niet in weet zijn, maar ik zag nu een waag om gevallen met mensen te wassen zoals Jezus deed. Met de tijd word ik aan dat een gevallen met mensen wassen meint, mensen maken ruhig en je laten veel, zo einfach als dat. Wo mensen zich veilen. Ik wie een dag op een jet, op een weg naar Australië. Als ik aanvang met een man die bezit mij zat te vertellen. We vangen aan zo'n tjane te leren en ik word dan, hij wie een drakke geschäftsman, die meer geschäft daaraan, en dan zingt het goed op. We lachten, vertelden en deelden ideeën en geschichten met over de geschäftswelt, leiderschaft en geldverwalten. Nu een paar stunden van vleed deelde hij met mij met dat hij homoseksueel was en vertelt van waarom in de geschäftswelt slecht behandeld wordt door een. Dat werd hem wonderen wat mensen te hem gezegd en gedaan hadden. En het ergste weer, dat wat van deze slechte behandeling weer van zijn zogenaamde christelijke vrienden kwam. Als hij zijn hart metdeelt, horcht ik nou aan en stemt van harte met bij wo slecht en onbedacht mens kunnen zijn. Als ik met zijn leven metstem oder niet, wie hier niet de punt. Ik had zo'n medleid voor deze man, dem zo slecht behandeld weer worden. Met de tijd kwam dat op, wat mijn arbeid dan weer, wat ik schaft. Zo schwer als ik hem dat zei, dat ik een prediker weer, verandert zijn aangezicht gans. En dat weer niet plus zijn gezicht veranderd, maar hij draait zijn ganse charpe en zijn zet van mij weg. Nu, wacht een beetje, zei ik terug. Dat is niet recht. Mensen rechten mij en behandelen mij anders, wegen mijn geloof krijgt ze als die.
En ik had deze ganze tijd zelfs niets gedaan als die aangenomen naar die hart. Maar nu voel ik me hier recht van die, zei ik. Du was recht, zei hij. En omdat dat lijden, hij draait zich terug naar mij. Voor de eeuwige tijd am Jad, geen kans dat zij erschijnt op. Hij horcht naar mij, während ik mijn aanzicht metdeelt. Wie ik naar hem gehorcht had, en hem geheerd had, respect gewezen had, en hem uitgemaakt had, während hij zijn geschichte metgedeeld had. En wer weet, vielleicht wordt den dag een goede zoet en zijn hart geplant. Zum gevallen met die oberskrie, denk aan wat die werke te doen. En gevallen met mensen was, heeft werkelijk met te doen met wat du eindmaags veilen. Dat heeft met te doen met leren, wo maakt mensen mang te pas. Dat meint die arbeid bitte weinig goed doen. Zo goed, dat die metarbeider ihre arbeid leichter wordt. Dat meint ook trouw en oprechtig zijn. Zum gevallen krijgen met die obers, denk aan wat die werke te doen. Want zum Beispiel die huis neidig te voorbeeld. Oder die Fahrerie op dem Weg dat ganze Dorf mag Schlagloot en Schlagveilen. Oder noch schlimmer, wenn die Hunde Nacht überballt en allem abhält. Wo worden die Obers über die denken? Worden ze opzien, wenn du eind naar de kerk aanloopt? Oder worden ze über die so verdrisslich zijn, dat ze nur nicht horchen worden wat du sagst? Die fehlt gevallen, manch Menschen. Respekt, eine gute Beziehung. Betrug, goed aangesehen zijn, Tom, ihre levens beïnvloeden. Dit meint niet dat u moet volkomen zijn, Tom den Glauben mitteilen. Want dat zo weer, kunnen keiner van ons dat doen. Aber wenn du keine Verbindschaft oder Einfluss mit einem Mensch hast, würden wir die Person wel horchen naar wat du zu sagen hast. Gefallen haben mit Menschen ist wichtig. Wenn Menschen moeten die eerst aannemen en willig zijn naar die te horchen, ver du ihre levens op irgendein Weg beïnvloeden kannst. Wenn sie die nicht annehmen, können sie das nicht kriegen, was Heilige Geist durch die anzubieten hat. Heilung, Mut, Friede, ein lebensveränderndes Verhältnis mit Gott. Sogar wenn du den Bastard brauchst. Gefallen mag erst kommen. Wenn du das nicht glaubst, dann hol ihm denk, dass Jesus nicht viel Wunder an sein Tischchen darb tun kann. Was Jesus trägt naar de ganze Gegend, wo er abgewassen wird, können Menschen das nicht begreifen, was er wie gekommen zu tun. Jesus hat nichts getan, um diese Menschen ihr Gefallen verlieren. Aber danach respektierte sie seine geistliche Autorität nicht, bloß einfach wegen sie zu gut bekannt werden mit ihm. Wer glaubt Jesus dort ist, wunderte sie. Wir haben ihm sein ganzes Leben lang gekannt. Er ist sie den Dascher sein Sinn, nicht ein Heiler oder ein Lehrer. Jesus war dann, was da passiert, und er sagt, ein Prophet wird immer geehrt, bitte an seine Stadt, wo er zu sie hat. En mang zijn vriendschap in zijn ene familie. Markus 6, 4. Wenn Jesus bij die mensen geen gevallen had, kunnen ze niets van hem krijgen. Vers 5 sagt wieder, en hij kan dort geen wunder doen. Bitte ein paar kranke mensen de hängen bleiben, dat die gezond worden. De mensen van Christus, zei ik, moet du eerst gevallen krijgen. Dat is zum schade, dat Christus veel ver weg schuiven en geloven mitteilen. Ze de arbeid doen gevallen te krijgen met mensen. Dat deed dan meer schuld als goed. Zij krachtvol aantrekkend zijn. Een prediker zei mal te mij, dat zijn kerk weer zo klein, wie een heilige geest zijn geen wordt door zo sterk wie dat mensen die zin in hun levens hebben, dat niet verdragen kunnen dort te blijven. Nou ja, vielleicht mögt dat de verzameling beter veel, aber dat hielt sich nicht naar Jezus. Alle soorten mensen werden bij de duizenden naar hem getrokken. Jezus had Heilige Geest zijn salving ohne moed, en daarna streamde de zender naar hem. Dat is wen hij had grote lief voor mensen, een medleid voor wat zij im leven ervoeren. Dit medleid moet hem op zo'n weg te leren dat zij verstaan kunnen. Wanneer de oorzaak voor wat du deest lief is, deelst du de boodschap van Jezus op zo'n weg met, wat bij de bijzondere persoonlijkheid en karakter van die persoon bijpast. Dat laat verschillen van verschillende mensen, sogar in dezelfde familie. Wanneer lief dien drief is, maakt dat geen onderscheid wem gedankt wordt, wanneer jemand Christus aanneemt. En du hältst die niet aan religieuze, kerkelijke vertaal. Du zet andere mensen voor die zelfs. En du neemt sie de tijd en kennen te leren, voor du en geestelijke route aanbeidet is. Jeder einer wil verstaan zijn.
God heeft meer dan 7 biljoen wundaschmocka mensen met een schijnend verstand op deze Äwasat. En wanneer du de tijd neemt mensen te verstaan en met hen persoonlijk te vertalen, wordt het zeer ontreiken worden te eind. En dan wordt Jezus te eind ook ontreiken zijn. Wanneer we onze vergenommene weg teruglaten kunnen, van wo over de goede onrecht en de mensen te denken, die dat aan lijf valt, en wie teruggingen naar die lijf die Jezus voor mensen had, en zijn bijzondere weg met hen te handelen, moeten we ons wonderen wat daar passeren wordt. Schaf wieder met Heilige Geest op, aber go aan jeder persoon en jeder laag zo na, dat du je gevallen krijgt bij die mensen, ver du proefst en een antwoord te geven. Wanneer du van Heilige Geest geleid wordt, en du dat voor mensen leicht maakt, dat aan te nemen wat du zegt, wer weet wat daar passeren kan.